Een van de belangrijkste verlichte ideeën op het gebied van de politiek was het zogenaamde sociaal contract. En dat heeft te maken met de vraag waar de soevereiniteit precies ligt. En de soevereiniteit wilde zeggen, ja, wiens wil wordt er eigenlijk uitgevoerd in het land? Is dat de wil van het volk bijvoorbeeld, of van een kleine groep, of alleen van de koning? Nee, ja, en die soevereiniteit, het traditionele idee daarvan was dat die soevereiniteit bij die vorst ligt, bij de koning. Die regeert over zijn volk. Hij bepaalt. En die vorst die heeft zijn macht van God gekregen. Dat is het zogenaamde goddelijk recht om te regeren, droit de fin. Dat is iets wat bijvoorbeeld Lodewijk de XIV gebruikt als absoluut vorst. Om eigenlijk ook te legitimeren dat hij dus de vorst was. En dat hij mocht beslissen over het lot van zijn volk. En dat droit de fin, dat zei eigenlijk dus ook van, nou ja, zou je tegen mij als vorst ingaan? Dan ga je dus eigenlijk ook gewoon tegen de wil van God in. Dus je kunt maar beter naar me luisteren. Ja, en verschillende verlichte denkers die gingen daar toch anders over denken. Of die gingen er in ieder geval over nadenken. Want verlichte denkers die publiceerden nieuwe ideeën over de soevereiniteit, maar ook over de relatie tussen vorst en onderdaan en tussen staat en burger. Want dat heeft natuurlijk allemaal met elkaar te maken. En een van die nieuwe ideeën was dus dat sociaal contract. Nou, wat is dat precies, sociaal contract? Ja, een contract is eigenlijk een afspraak die je maakt. En sociaal wil zeggen dat het te maken heeft met de samenleving. Een sociaal contract is een contract tussen vorsten en burgers of tussen de burgers onderling. En wat wordt er dan afgesproken in zo'n sociaal contract? Nou ja, hier hebben we eigenlijk dus links de burgers staan en rechts hebben wij dus de vorst staan. En die vorst die zou je ook eventueel kunnen vervangen door de staat, in ieder geval de regering van een land. En wat spreken zij af? Nou ja, ze moeten eigenlijk ervoor zorgen dat er geen oorlog komt tussen de vorst en de burgers of een burgeroorlog tussen die burgers onderling in een land. En wat zij dan dus gaan doen, is dat in zo'n sociaal contract, afspraak dus nogmaals, dan wordt bijvoorbeeld dus afgesproken dat burgers bepaalde taken overdragen aan de overheid. En dan hebben we het bijvoorbeeld over de rechtspraak. Het is niet meer zo dat iedere burger voor eigen rechter gaat spelen. Nee, als er iets gebeurd is waar een rechter zich over uit moet spreken, dan gebeurt dat ook door een rechter die is aangesteld door de overheid die in dienst is van die overheid. En die zich ook houdt aan de regels en wetten die zijn opgesteld door die overheid. En het is misschien ook wel handig als bijvoorbeeld de oorlogsvoering, als die ook in handen is van de overheid en dat burgers dat niet zelf gaan doen. Dus oké, die taken worden bijvoorbeeld overgedragen aan de overheid door de burgers. Die overheid die zegt dus, wij doen dat voor jullie. Maar daarmee garanderen wij ook dat wij jullie rechten gaan beschermen en dat leggen we allemaal vast in wetten. En op die manier worden dus afspraken gemaakt tussen de vorst en de burgers. En dat is dus dat sociaal contract. Nou, een van de verlichte denkers die daarover nadacht, dat was John Locke. Wat zei hij over het sociaal contract? Nou ja, hij zei dus dat als we weer die oude verhouding erbij pakken, dat traditionele idee van hoe het allemaal geregeld was in het bestuur, namelijk die vorst die gewoon beslist over zijn bevolking, zonder dat die bevolking daar iets over te zeggen heeft. Hij zei dus dat het volk in alle vrijheid heeft besloten om een samenleving te vormen. En zie je meteen weer dat idee van die vrijheid terugkomen. Dat vinden veel verlichte denkers toch een heel belangrijke waarde. En er is geen contract waarin staat dat de vorst over het volk mag heersen. Wat die vorsten dus zeggen van, hey, je hebt dat goddelijk recht, dat droit de fin. Waar staat dat dan? Dat hebben we nooit zo met z'n allen afgesproken. En de soevereiniteit, de hoogste macht, ligt dus ook bij het volk zelf. En alle burgers waren elkaars gelijk. En dat betekent ook dat die koning echt niet veel hoger was dan een andere burger. Tenminste, als het gaat om de rechten die ze hadden en de plichten die ze hadden. En burgers waren dus elkaars gelijken en ze behielden ook een individuele vrijheid. En dat is wat dat sociaal contract volgens Locke is. Daarin leggen zij ook vast dat zij dat dus mogen houden. En een vorst moet dan ook gewoon zijn volk beschermen en moet er zijn voor zijn volk en zorgen voor bescherming van hun natuurlijke rechten. En natuurlijke rechten zijn het recht op vrijheid, het recht op leven en het recht op bezit. Dat moet allemaal beschermd worden. Deed een vorst dat niet goed, dan mocht hij afgezet worden door het volk. En dat is heel in het kort wat John Locke dus zei over hoe een goed bestuur van een land zou moeten zijn. En dat vat hij samen in dat sociale contract. Nou, dit is weer zo'n voorbeeld van die examenmakers. Dat is past aan de ene kant bij dat kenmerkend aspect van die wetenschappelijke revolutie, maar eigenlijk vooral natuurlijk past ook bij dat kenmerkend aspect van die verlichting. Want we hebben hier duidelijk te maken met een heel verlichte kijk, een heel andere kijk ook op hoe bestuur zou moeten zijn en wat de taak van een vorst zou moeten zijn. En John Locke die spreekt dus over het volk, dat we hier ook mooi door al die poppetjes zien worden afgebeeld. Maar wat was het volk eigenlijk in de ogen van Locke?
Nou, Locke zei dat het volk de adel plus de rijke burgers was. Eigenlijk maar een beperkte groep van die bevolking. Een andere verlichte denker, de Fransman Jean-Jacques Rousseau, die zei nee, dat volk, dat zijn gewoon alle burgers. En het maakt dus niet uit of je van adel was of niet, of je rijk of arm was. Nee, iedereen was een burger en iedereen behoorde tot dat volk. En Rousseau die dacht ook na over een sociaal contract en die had toch wel iets ander idee dan Locke. En dat verschil zit er vooral in hetgeen je hier nu al ziet staan. Wat zei Jean-Jacques Rousseau dan precies? Nou ja, hij zei over het sociaal contract, dus alle mensen zijn elkaars gelijken. Voor Rousseau was gelijkheid de belangrijkste waarde van de verlichting. En de soevereiniteit ligt bij het volk. Dat is wat John Locke dus ook zei. Alleen je ziet dus hè, wat het volk is, daarover verschillen ze van mening. Ja, en een volgende punt van Rousseau was dat door een sociaal contract met elkaar aan te gaan, burgers, het volk, dus wel een deel van hun individuele vrijheid opgaven, zodat de algemene wil kon worden uitgevoerd door een regering die door dat volk was aangesteld. Waar hij hier eigenlijk voor pleitte was een soort democratie, zoals we hem nu misschien ook al kennen. De algemene wil moet worden uitgevoerd. En dat betekent dat we het niet iedereen naar de zin kunnen maken, maar we gaan uit van de meerderheid. En volgens Rousseau was het, hij dacht er rationeel over na, zorg je dan voor dat het beste ging met een samenleving, want je deed wat de meerderheid wilde. En die stelde dus een regering aan, want je kunt natuurlijk niet met een miljoen gaan regeren, en die moest dan die algemene wil uitvoeren. Deed die regering dat niet goed, deed zo'n vorst dat niet goed, dan mocht die, net zoals Locke dat ook al zei, door Rousseau worden afgezet. En ook dit is dus weer zo'n voorbeeld waarvan examenmakers zeggen, zorg dat je het kent. Het sociaal contract dus, zowel van Locke als van Rousseau.